Welkom weerom bij uw podcast Wraksel je mij het woord en mij de vraag. Dit is nou het begin van de 5e serie en vaak wordt dit de laatste van de series. En het gaat over pylgertocht, het normale christelijke leven. En dit is dan de introductie van deze serie. In deze serie wil ik een als meer bijvaartsleden beschrijven en daar ik lessen uit leren voor het normale christelijke leven. Wat is de focus van de christelijke pilger? We moeten het hebben over het lijden in het christelijke leven en ook op opoffering en onderwerping, de strijd met de zonde en de weerbaarheid die God jouwt. En dan vanzelfs de eindbestemming, de hemelse heerlijkheid. En laatstens willen we leren van John Bunyan zijn boek, De Pylgerreize naar de eeuwigheid. Persoonlijke ondervindings. Doet ik nog maar een jonkje weer, toen leerde ik eerst over bijvaart en pilgerstochten, doet we leerden over de Rooms-Katoliken. Want die gaan vaak naar Lourdes in Frankrijk om daar naar het plek te gaan waar Maria verschijnt weer, dat zeiden ze, en ik werd wel wetter weer dat mensen genezen konden. En in mijn tienerjaren dan leerde ik over de moslims die één keer in haar leven naar Mekka gaan zonen, om daar ook een pylgertocht te maken naar het heilige plek van de Kaaba en andere plekken die ook met Mohammed te maken heen. Maar ik leerde ook over de zogenaamde bijvaartsleden die we vinden in het boek van de Psalmen, Psalmen 120 en 134. En die lieden waren zongen terug Israël als je naar de Timpel gangen in Jeruzalem. En dat dienen ze dan 3 keer in het jaar met Pasen, met Pinkster en met het Huttefeest. En ik weer wat ouder doet ik eerst leerde over het boek van John Bunyan, over de Pylgerreize, van deze wereld naar het toekomende. En dat verhaal dat staat als een allegorie voor het gewone christelijke leven. En daar bezieken we ook over te leren. In deze eerste episode willen we eerst letten op de woorden pilger en pilgerstocht en hoe die woorden gebruikt worden in de Bijbel en ook wat de Bijbel daarover zegt, over bijvaart als pylgerreizen. In tweede plek willen we zien dat er eens 3 aspecten wichtig zijn als we praten over pylgerreizen en pilgers. In tweede plek willen we letten op de Tabernakel, de heilige tente van God, en letter de Timpel, en waar die heilige plekken wienen en hoe die gebruikt worden in het Oude Testament. En in vierde plek willen we zien naar Jezus en de Timpel in Jeruzalem. En daarna in het kwart nog wat pylgerreizen betekent voor het Rooms-Katholieke en voor de islam. En in 6e en laatste plek willen we letten op de pylgerreize van John Bunyan en wat de betekenis is voor uw levensreis op de aarde. Eerstens dan de woorden pilger en pilgertocht en de verwijzingen in de Bijbel. Er binnen eens in het Hebreeuws en in het Grieks geen woorden voor pilger als pilgertocht. De woorden die gebruikt worden daarvoor kan ook oorzaak worden naar omzwalking als vreemdelingskip. Maar toch is het zo dat er wel duidelijk zaken binnen in het Oude Testament en in het begin van het Nieuwe over pilgertochten. Eerst dan in het Oude Testament. We vinden de meeste verwijzingen naar pilgerreizen in het boek van de Psalmen.
En we denken aan Psalm 84, die we lezen en dan in kwart bespreken willen. Maar ook de bijverslieden die we vinden in Psalm 120 en 134, die ook wel opgangslieden neemt worden. Lieden die zongen worden als de mensen optagen naar Jeruzalem en daar de berg op en de treppen op naar het heilige plek van de Timpel van Herren God. Nu wil ik eerst Psalm 84 met je lezen en in kwart bespreken. Voor de koorlieder, op een wijze van de dy't van de Korahieten een psalm. Hoe leeflijk is jouw wente, Heere Almachtig. Ik longer je en smacht je, ik kwien wij van verlangst naar de voorhaven van de Heere. Mijn hart en mijn leer roepen om de libbene God. Zelfs de mosk had een wente voen en de zwel een eigen nest dat er zijn jongen bergje ken. Bij jou alters, Heere Almachtig, mijn koning en mijn God. Lokkig die in jou huis wenje, ja kennen jou allen de loftas jongen. Lokkig hij die zijn kracht in jou vindt, als het pilgerpad gaan wil. De meesten die troch de tware bakadelling moeten, meid je daar een oorde van wetterwellen van. Uit ihre buien reint ter zegendel. Zo gaan ze verder van kracht naar kracht, om dan God te zien op Sion. Heere God Almachtig, jer naar mijn beer. Hartje dochs, o God van Jacob. Sjoch del op us beschermer, o God, en schaag je het aantlid van jouw zalfling. O een dag in jouw tempel giet boppen 1000 oren. Ik steen liever bij de drompel van het huis van mijn God, als dat ik wenjen moest in het tenten van de verkeerden. Want de Heere is us skoele en us schild. God zal gunst en glorie gaan. De Heere ontkeert het goede net aan haar die de rechte wegen gaan. Heere Almachtig, hoe gelukkig is de menske die op jou betrouwt. Zo eerst lezen we over het plek dat God wennet. De schrijver verlangt ernaar om daar te wezen, dichter bij God. Zou het net bijsterbaarlijk mooi wezen om daar bij God te wezen, bij de tempel, al aan hem te prijzen elke dag? Maar es spieter genoeg is de schrijver naar oors. En daarom denkt aan ook alle andere mensen die de reis naar Jeruzalem zo graag maken willen. En al zal het een lange, zware beveerstocht worden, doch zal de Heere haar zegen gaan. Zodat je uiteindelijk bij God komen kennen en bij hem wezen mag. En dan na een kwart gebed voor Gods zegen, vaak ook voor de koning die in Jeruzalem troont, zocht de schrijver waarom naar de tempel. Als eens is het niet de tempel, maar eens gaat het om de God die daar wennet. De goede en machtige God die zijn volk zegent en beschermt. Hoe wilt het wordt pilger als pylgertocht net voorkomt in de Psalmen 120 en 134, is het duidelijk dat deze zogenaamde lieden van de opgang pilgerlieden binnen voor de mensen uit jaren naar de tempel in Jeruzalem. En in die lieden zullen we dat de pilgers erkennen en bidden voor Gods zegen en zijn beloften. Ja, uiter je dankbaarens en vreugde
En jouw tastsissingen van haar trouw en terugzetting op reis naar God om bij hem te wezen en te wenjen. Er binnen dus 15 pilgerlieden en als we letten op de inhoud van deze lieden, dan zullen we 5 thema's. In het eerste plek gebed. Psalm 120 is een pleit voor verlichting van laster. En 123 een gebed om genade. En 132 een gebed voor Gods onwijzigens. In tweede plek is er bliedens om Gods zegeningen. 122 een lied van vreugde voor Jeruzalem. 126 een lied van vreugde en herstel. En 128 het zillige Libben. Tweedens het belieden van betrouwen. Psalm 124 de wissigheid van diegenen die op God vertrouwen. 127 het belang van het vertrouwen in Gods werk. En 131 een lied van binnenlijk vertrouwen. En dan, vierdens, lof voor de Heere en zijn jeften. 121, de Heere als beschermer. 124, de Heere als helper. En 133, een lied van eenheid in God, die God echt jouwt. En laatstens, een oproep om dicht bij God te blijven. Psalm 129, een lied van uithoudingsvermogen. 130, een lied van diepe berouw en hopen. En 134, een oproep tot oanbidding. Na deze episode als introductie zullen we naar een als meer van deze psalmen zien. Tweedens, er zijn 3 aspecten van de pylgertocht. Eerstens, het is een fysieke tocht. Tweedens, het is een geestelijke tocht. En tweedens, er is een heilige bestemming. Eerstens, het fysieke aspect. De reis is vaak lang en zwaar. De psalmen 84 en 129 praten daarover hoe het lijden een aspect kan wezen van de pylgertocht. En ook als we letten op de leer van Jezus en zijn apostels, dan moeten we weten dat niet alleen het leven onder de Kristenen doen is, maar ook om te lijden, krijgt als us master en redder ook lijden moest, vatter zijn glorie ingaan kon. Aspecten als bidden, gebed en vasten binnen ook vaak daar in de pylgertocht. En in het Rooms-Katholicisme is het vaak dat die tocht bleeds voortdienen wordt en dan vaak ook waar het gaat om een beklimming van een hechte als van een berg. In de tweede plek is het een geestelijke ervaring. De mensen willen dichter bij God leven en zijn leiding zieken. Je hoopt je op een geestelijke verrijking en groei. En vaak wordt het dienen om Gods leiding of zijn reë te zieken. En in het Rooms-Katholicisme kan het ook gaan over verzoening van de zonde die dien binnen. En in tweede plek hebben we dan de eindbestemming. En dat gaat vaak over een heilig plek. Een plek waar God wennet, zoals in de Timpel in de Bibeltijd, als een heilig plek. Het gaat vaak over een plek wat associëren wordt met Jezus zijn leven op de aarde als heilige personen, waar die leven hebben als werken hebben. Nu willen we leren over de Tabernakel, de tente en de Timpel in het Oude Testament. En dat willen we doen in 3 stukjes. En het eerste is van de Sinaï naar Shiloh. De reis van Israël, van de Hebreeën, de afstammelingen van Abraham,
terug de woestijn, die kan zien worden als een pylgertocht van Egypte naar het toeziene land, werd God van Herren een heilige natie en een volk van priesters meidje woer. En dat wie in eerste plek van Egypte naar de Sinaï en na die tijd dat God Herren de Tabernakel joeg en de tenten bouwen liet, doen we dat eens echt het centrum, waar de mensen God offers brengen konden en te hem bidden konden. En doet de mensen aankomen winnen, na 40 lange jaren in het toeziene land, toen waren direct daar bij Gilgal de heilige tenten weer opzet. En die bleef daar voor zo'n jaar. En het verhuizen werd naar een meer centrale locatie. En dan vinden we de tabernakel, de heilige tenten en de priesters in Shiloh. En daar had het een heel skoft west. In Richters 21, vers 19, lezen we dat de mensen 1 keer in het jaar alle keren daarheen tegen om een groot feest te vieren. En we lezen daar ook over in 1 Samuel 1. Als Elkana met zijn vrouwen naar Shiloh gaat. En dat duurde elk jaar. We lezen in 1 Samuel 1 vers 3. Alle jaren waarom reisde die man, Elkana, uit zijn stad wij naar Shiloh, om daar de Heere Almachtig te aanbidden en te offeren. De beide slanen van Eli, Hofni en Pinchas waren der priesters van de Heere. In tweede plek, ontwarmings van de arke van God. Centraal in de heilige tenten, de tabernakel, in het meest heilige plek, daar stier een mooie gouden kiste. En dit weer de arke van het verbond. Maar de slanen van Eli, Hofni en Pinchas hien daar net zo volle respect voor. En op een tweede dag doet de Filistijnen het land binnenvoelen, sleepten ja die heilige kisten uit de tenten wij het slagveld op, om daarmee te bewerken dat God dan haar helpen woe met de overwinning in de strijd. Maar de heilige God woe daar net aan meedoen. En zo kwam het dat de priesters deden waren en dat de arke van het verbond meenam werd terug de Filistijnen en delzet werd in de tempel van Herren valske God daarom. Maar God liet zien dat hij de machtige wie en de heilige, zandwande voel de fiske God zijn beeld voor Gods arkedel en letter in stikken. En zandwande wie er grote ziekten en grote neid onder de Filistijnen, zodat je graag weer van de arke van God afwonen. En God zorgde ervoor dat die arke weerom kwam in zijn land bij het dorp Bethsemes. Maar de malje van dat plek hielden echt net volle respect voor de heilige kisten. En je stonden eromheen en maken de kisten open en je hielden geen respect voor de heilige God. En zodoende kwam God en deerde 20 mannen in dat dorp. Zodoende moest de arke weer voort en die kwam te landen in het huis van Abinadab in het dorp Kirjat Jearim. En de tabernakel, de tenten, werd later verhuizen naar het dorp Nob. En in tweede plek, van Nob naar Jeruzalem. Doet de jonge David terug Samuel salve werd als koning, toen kwam er in het dienst van koning Saul. Maar in die tijd groeide de hart in koning Saul voor de jonge David en hij wou hem deermeidje. Doet het duidelijk werd voor David en voor zijn vriend, de zoon van Saul, Jonathan, toen moest hij vlechtje van de koning.
en zijn heel wezen plannen. En mij zijn vrienden gaan doe naar de priesters in Nob. En die helpen hem. Maar doet Saul dat jede van Doeg, de Edomiet, doe gang hij naar Nopta en hij roerde de hele priesterfamilie uit. En alle priesters waren deermaken omdat David, de vijand van de koning, helpen hienen. En toen waren de tabernakel, de tenten van God zonder arken, verhuizen naar Gibeon. Tijdens koning Davids regeer in Jeruzalem, wou hij de arken thuisbrengen in de stad van David. En hij zette een tent in de stad om daar de arken te brengen. De eerste keer ging het mis. En zelfs koning David had net genoeg respect voor de heilige regels van God. En Sadwande kwam Uzza te sterren. Maar de tweede keer weer een groot feest, doordat de arken van God weerom kwam en kwam in de stad van David. Maar het lijkt erop dat de tabernakel er nog net weer, want Davids zoon Salomo de tempel bouwt hier, dat er doe eindelijk weer een centrum weer van God en van zijn eredienst in de tempel in Jeruzalem. En dat wie echt de tijd dat de mensen 3 keer in het jaar daarheen gaan als pilgers en dan echt de pilgerslieden zongen, de beervaartspsalmen die we vinden in 120 en 134. Nou dan nummer 4, Jezus en de tempel in Jeruzalem. In Lucas 2 lezen we hoe Jozef en Maria, de lietse poppen, Jezus meenamen naar de tempel in Jeruzalem. Hij was 40 dagen jong en droegen hem op aan de Heer en gingen daar ook heen voor de reinigingsceremonie. En omdat Jezus haar eerst bijna jonkje weer, moesten ook een offer brengen. En voor de arme mensen weer dat 2 vogels. En dat dienen dan ook. En doet daar wienen de 2 vromme mensen, Simeon en Anna, die toch God wisten dat dit jonkje de Messias weer, de redder van het volk Israël. En profiteren en zijn busterbaarlijke dingen over haar jonkje. Dingen die al jet hienen, troch die engel een eer verleen. In Lucas 2 daar lezen we dit. Doet de dag kwam dat ze neffens de wet van Mozes zuiver verklaren worden moesten, brachten ze haar jonkje naar Jeruzalem om het aan de Heer op te dragen. Zo stiert het ommers in de heilige wet. Elke eerstbene van het mannelijk geslacht is ornere om de Heer tawijd te wezen. Ook namen ze het jonkje mee om voor hem het offer te brengen dat de wet voorschreeuwt, een paar twaddels als 2 jonge doven. En in vers 41 lezen we dan dat ook de jaarlijkse pylgertocht maken naar Jeruzalem met het Paasfeest. En doet Jezus 12 jaar oud weer, toen wien ze op een veromreis naar huis Jezus kwijt. En ze dachten dat er bij de Sibben weer als bij de jongens van het dorp, maar ze konden hem niet vinden. Daartoe gingen ze weer waarom naar Jeruzalem en daar vonden ze hem in het tempelgebouw. En je kon maar net begrijpen wat Jezus zei, dat dit het huis van zijn echte Heit weer. 3 dagen heen ze om hem zocht. En het zou jaren later wezen dat Jezus daar weer op het Paasfeest. Maar toen wie er daar als het lam van God. Het perfecte lam om de zonden van de wereld weg te nemen. En 3 dagen lang konden zijn mem en zijn geestelijke familie hem net vinden. Maar op het 3e dag stieg er op uit de derde en liet er hem zien aan alle volgelingen dat hij wie verrezen en hij libben.
Nadat Jezus de 12 discipels roepen hier, wie er eerst een prote in Galilea, werd er hikke en teint weer. Maar later ging er meer naar Jeruzalem toe. En toen zeiden zijn discipels wat er barm was, dat de leiders hem der deertje zoenen en dat er de tredde dag werd verrezen zou. En hij zei ook dat er de ware tempel weer, de Immanuel, waar God met zijn volk wenje woe. De Joodse leiders wienen tegen grutsk op het tempel en de gebouwen en alle ceremonies. En ze zagen Jezus als een bedreiging voor haar en haar werk. En toen Jezus zei dat de tempel afbrutsen worden zou, maar dat er hem in 3 dagen opbouwen zou, dan kon ze dat vanzelfs net begrijpen. Ze zagen Jezus als een bedreiging en eens weer het extra, want de religie van de Joodse leiders wien een ruchte op haarzelfs en haar goedens en haar onderhouding van de wet. Wylst ja geen leefde hienen voor God en voor de verlenen schip van Israël. Jezus wie de tempel van God en hij moest het centrum van de religie wezen en het plak waar God bij haar wenje woe. 1 generatie na het leven van Jezus op aarde kwam de keizer Titus van Rome om in Jeruzalem de tempel te vernietigen. En dat is correct, zoals Jezus dat al zijn hier. We lezen daarover in Matthäus 24. Doet Jezus uit de tempel weggehen weer en verder gaan, kwamen zijn leerlingen bij hem en wiesten hem op een grote tempelgebouwen. Hij zei tegen haar, zoge je dat hele complex? Nou, ik zeg je, geen steen zal hier op de oren litten worden, alles gaat tegen groen. In 5e plek, de pylgertocht in de rooms-katholieke traditie en de hajj in de islamitische traditie. In de winter van 1510 en 1511 tegen de Augustinske mons Martin Luther van zijn wente in Duitsland naar de stad Rome, om te bezieken een conflict op te lossen tussen zijn vader en de leiders van de Roomse kerken. Het was een lange tocht van meer dan 1000 kilometer dat er te voet deed om zo in de heilige stad te komen. En toen er aankwam, dacht er eerst dat het geweldig was dat hij dags de heilige stad zien mocht. Maar doet er een schofje daar weer, doet dacht er der oors oer. Het wie een diepe teleurstelling, doet er zeg het materialisme van de geestelijke leiders, de aflaathandel en de oanbidding immoraliteit van de leiders. En doet er dat materialisme en die immoraliteit schoon hier, doe weer doet toch er heel oors over de Roomse kerken en wat er gebeurde in de stad van de Rome. En letter rapen uit, als er dan een hel is, dan weet ik dat Rome daarop gebouwd is. En deze ervaring van Martin Luther, wie het begin van zijn kritische denken en beschouwing op wat er gebeurde in de Roomse kerken en wat er geleerd werd. En zodoende wie dat ook het begin van de protestantse reformatie, die van grote invloed weer voor de kerken in Duitsland en in heel Europa. Nou, de Rooms-Katholieken hebben nog heel tijd de traditie om berchtochten te doen en er binnen verschillende plekken die daar nog populair in binnen. In het eerste plek de heilige stad. We hebben het hier net over Rome, maar we hebben het over Jeruzalem. Waar de kloften mensen daarheen willen om te zien waar Jezus west hier en wat er staan is en wat Jezus dat er begroeven west had. En ja, willen dan ook naar plekken zoals Nazareth en Bethlehem. En in tweede plek willen je graag naar de stad Rome vanzelfs en de Vaticaanstad,
wat het sintrum is van de Rooms-Katholieke Kerk. En daar stiert ook de Sint-Pieters basiliek, een grote kathedraal. En tredens is er nog heel tijd Lourdes in Frankrijk, wat mensen heen gaan, omdat daar, zoals ze ja, de Heilige Maria schoon is en dat daar ook een centrum van genezing is, door de zegen van Maria en van God. En in vierde plek wil ik nemen Santiago de Compostela in Spanje. En er is een lange, zware Pylgerreize echt door de bergen heen om op dat plek te komen. En dat heet de Camino de Santiago. Nou, tussen de boeken die ik heb op de planken, daar staat een boek en dat heet een Comparative Dictionary of Religious Terms in Islam en Christianity. Dat gaat over woorden die in Christendom en in de Islam gebruikt worden en wat ze dan betutten in het yn en in het oor. En als we letten op het woord pilger als pylgertocht, dan zullen we onder het Christendom niet. Maar onder de Islam vinden we daarvan zelfs een hele side. En dat gaat over de pylgertocht naar Mekka en de Kaaba. Want voor de volgelingen van Mohammed en zijn God is het zo dat je eens, als je het betelje kennen en als je zo'n genoeg bent, eens in haar leven daarheen moeten als pylgertocht naar het heilige. En je moet dit doen uit jergens, maar ook voor de verjouwing van haar zonden. Nou is het zo dat buiten het Rooms-Katholieke in het evangelyske Christendom er eens geen begrip is voor een pylgertocht naar een zeker plek ene op de aarde. Nee, het is Christus die het centrum is van het christelijke leven. En Jezus hier al zijn in Johannes 4 dat er geen heilig plek meer weer, maar dat het gaat om de mensen die God in wierens en in geest kennen willen en bij hem leven willen. En het is zo dat Jezus de tempel is van God, maar dat ook de mensen die het ware leven hebben, een tempel binnen van de Heilige Geest, omdat Jezus in haar herten troont. En het moet uit de Bijbel echt duidelijk wezen dat verjouwing van de zonden net mogelijk is door boetedoening of door het meidje van een pylgertocht. Nee, het is alleenig door het ware leven in Jezus de Christus, de Zoon van God. En dat is alleenig mogelijk door zijn Libben en sterren en verrezenis. En zodoende is er eens geen heilige locatie voor de christenen hier today. En zelfs een kerkengebouw als de cel waar je komen is net een heilig plek. Een heilig plek is de geerkomsten van de christenen, waar twee of drie of meer mensen te komen om de Heer te oanbidden en haar te onderwerpen aan het woord van God. Laatstens dan, het normale christelijke leven als een pylgertocht. Er is eens wel een pylgertocht voor de evangelyske Kristenen, maar het is net een fysieke tocht, is een geestelijke tocht. En dit slacht op het christelijke leven. Als we lezen in de Hebreeënbrief in het 4e hoofdstuk, dan wordt er een vergelijking maken tussen de woestijnreis van Israël van Egypte naar het zijn land, werd ja dan de rest van God inkomen mochten en voor het christelijke leven. Want, zo staat er, ook voor us is er nog een zijn land en een plek voor de rest. En zodoende moeten we in ons leven ons op het rechte pad houden en met Jezus en met Heilige Geest reis je ont wie ook in het hemelse Jeruzalem aankomen mee. Ik kan me verzinnen, maar het lijkt me toch in mijn ervaring dat in de gereformeerde kerken er eens net zo volle omschijn is
naar het christelijke Libben als een pylgertocht. In de baptistische kerk heb ik dus al gezien dat daar de meesten meer praten over wie binnen pilgers. Pilgers onderwijs naar de hemel. En daar leest men ook graag het boek van John Bunyan over de Pylgerreize. Vaak is het zo dat de baptisten wat meer omgaan hebben naar de ervaring in het christelijke leven. En dat er in de gereformeerde kerken primair tocht wordt in het rationele denken om de ware leer te krijgen. En daardoor net zo volle aandacht is voor de ervaring in het duistere christelijke leven. Ik wil in deze serie echt wat aandacht geven aan het boek van John Bunyan. Terug een korte introductie. Maar ik had makkelijk maken van mezelf en ik vond op het internet onder Reformed Journal een artikel van de dominee John M. Mulder, die een presbyteriaanse dominee is. En dat wil ik met je lezen. John Bunyan's Pylgerreize, een klassieker van christelijke spiritualiteit, wordt vaak gezien als een leerboek voorbeeld van de allegorische strijd van de eenzame christen op het pad naar glorie. En dat is het wist, maar door het zat te zien, zo is een wichtig inzicht missen kennen dat niemand deze reis alleenig meidje kan. John Bunyan wie een puritein die Libben te midden van de roerige en onrustige maatschappij van de 17e eeuwse Engeland. Hij wie een reizende chattelmaker die potten, pannen enzovoort henne repareren. Hij wie net zonder onderwijs, maar dat ging toch net zo diep. Instead daarvan verdiepen er hem in de Bijbel en populaire christelijke boeken van die tijd. En in het observeren van cultuur en iederikskennis van het Bedfordshire gebied dat hij wennen en werken. De krachtige invloed van de Bijbel en zijn grote interesse van de natuur vinden we weerom op elke zijde van zijn boek. Bunyan wie ik wat we hier today een leuke prediker nemen zonen. En in die tijd neemde men dat wel spottend een predikant met hazenpoorten, omdat er vaak uitnaaien moest als ze achter hem aanzitten, omdat er eens geen preeklicentie hier. En zo wie het ook, want in 1660 werd er oppakt en 3 mannen feinzen zet, omdat er geen preektoestemming hier, geen licentie. De straf werd na die tijd nog eens met 12 jaar verlengd, omdat Bunyan weigerde dat te zeggen te stoppen met preken als er vrijlitten wordt. De Pylgerreize is het verhaal van een man die alleenig oer Libben kan door de tussenkomst van oren die hem helpen en waarom wie ze naar het rechte pad. Als christen van het goede pad uitwalt, komt er niet waarom zonder de hulp van zulke oren. Die Gods genade en Gods bescherming belichaam je. Tijdens zijn feinzenstraf schreeuw er oervloedige genade, vaak beschouwd als de beste Engelse geestelijke autobiografie. Na zijn vrijlating in 1622 werd Bunyan 3 jaar later weer feinzen zet. En tijdens deze tweede feinzenstraf schreeuw er Pilgrim's Progress. In een lange riege van geschriften die schreeuwen menen in een feinzenis. Deel 1 werd voor het eerst gepubliceerd in 1628 en deel 2 6 jaar later. En deel 1 werd een meest lezen boek in de Engelse taal, alleenig het tweede na de Bijbel. Het is oorzet in meer dan 100 talen, ja, ook in het Fries. Terug Wimkes, die ook de eerste Friese Bijbeloorzetting schreeuwen had.
De Engelse kolonisten in Noord-Amerika hadden vaak maar 2 boeken. En dat weer de Engelse Bijbel en dat weer John Bunyan's Pylgerreize. En het tweede boek wat meestal in fladden lezen. Conclusie. De traditie van pylgertocht in fysieke zin had eigenlijk geen plek in het evangelyske christelijke denken. De pylgertocht in fysieke zin wordt in de rooms-katholieke en islamitische traditie zien als wichtig in haar Libben. Maar in de evangelische kerken zeggen we dat net zo. En ik kan zo'n tocht geen middel wezen voor te doen als om verjouwing van zonden te krijgen. Het christendom is net en weer nooit bedoeld te wezen om regionaal als nationaal, maar spiritueel en mondiaal over de hele wereld heen. Het christelijke Libben is een plaatsje van het Libben van Jezus in zekere zin dat wie ik terug het lijden heen moeten om bij God in de glorie te komen. En dat is het ware verhaal van de pylgertocht voor ons als christenen. Het is ons duistere Libben. Van ons bette als bekering aan, oant het eind van het Libben als wie de hemel binnenkomen. De pylgerleerten in de Bijbel, in de psalmen, dat we besjoen hebben, die laten u zien wichtige aspecten van het christelijke Libben. En daar willen we echt dwaande mee wezen in deze serie. In zaken liegt als werberte en bekering, zonde en zonders, offer en onderwerping, en het lijden in het christelijke Libben, en dan echt de eindbestemming dat we thuiskomen bij uw hemelse Heit en onze Redder en Heere Jezus Christus. Ik hoop je dat mijn geest op deze reis in deze serie. One chance. As the mountains surround Jerusalem, so the Lord will surround his people, and the scepter of wicked men shall not remain over the land.